Dit is Jean. Bonjour. Jean is kippenboer in Frankrijk. Hij ontvangt Europese subsidie. In Frankrijk verkoopt hij zijn kippen bijvoorbeeld aan François voor 3 euro per kip. Hij maakt dan 1,50 euro winst. Askari is een kippenboer in Tanzania. Hij verkoopt zijn kippen voor omgerekend 2,50 euro per stuk. Hij maakt dan 1 euro winst. Jean in Frankrijk en Askari in Tanzania, allebei maken ze winst. Er is alleen één probleem. De Fransen willen niet meer zoveel kip kopen en Jean kan zijn kip niet kwijt. Hij besluit zijn kippen daarom in Tanzania te verkopen voor 1,50 euro. Dan maakt hij in ieder geval geen verlies. Maar in Tanzania wil nu niemand meer de kippen van Askari, want die zijn duurder. Als Askari zakt in de prijs, kan hij geen winst meer maken. Dat is dumping.